Nou, op maar. Laatste keer. Ja, laatste keer. Laatste weekend aan het Zuidlijn. Het is wat. Ik heb het heel schoon dienen. Voor precies de wijze zo'n 40 jaar. Dat al tevredenheid, we hebben een mooie tijd gehad. En eerst hebben we één auto, daar gingen we dan te jaren maar voort. En later hebben we er nog een mandje bij. En een pit warten erbij. En dan ben ik hier in Reduzum gekomen. Daar ben ik nu al 15 en heel jaar aan gegaan weer aan het Zuidlijn. Dat werd wel een beetje spannend eigenlijk. Wat nice proberen vond ik toen. Mijn zwager heeft een briefje in de auto van succes joert. Dat briefje heet nog. En ja, dat weer wat spannend. Je moet bij elke door mij al anders. En dan vraag je van, nou, wil je klant worden? En die ene wil wel door, die zei, nou, probeer je dat? En natuurlijk, ik ga hier nog de hele dag werk. Ik begin hier 8 uur en je bent ja, we zeiden 6 uur, ik denk je weer bij. Dus dat zei het wel genoeg. Ja. Wij hebben heel erg ervan genoten en wij gunnen op mij ik zien mooie tijd nou. Dat is wederzijds, hè? Ja. Het is een hele goede ervaring elke keer dat je Nou, weer is. geweldig, geweldig. En het ook heeft met nog eens geholpen, hè? Ja, maar de sterk door en zulke dingen. Ja, prachtig met. Mooi te kennen, hoor. Komt er maar jongen. Dus, Mooi te kennen. Dus super bedankt. Prachtig, prachtig. Maar ze hebben En maatje er nog een goede lijst. Jen bedankt, Dol bedankt. 15 precies, Hendrike. Ja, het is eigenlijk een beetje een familiebedrijf. Ze staan altijd van mijn kleer. En dat is Jemte en Jannie, mijn zuster. En mijn vrouw natuurlijk, die ik altijd lees dit. De band van mij, of van u, die hebben deze mooie collage maken. Zat het begon, mooi huid, dat ben ik zelf en dat is mijn zwager. In de jonge jaren, toen waren we, ja, zandje en 18 jaar. Toen kreeg ik met alleen nog eventjes, mijn vrouw. Maar die moest ik voor 100% achter mijn zaak staan. Hè? Want als ik eens even later thuis kwam, het eten weer zo meer gewoon. En dan bel ik wel eens eventjes op, het wordt later. Nou, en dan weer even later, hoe later komt dan thuis? Nou, dat weer dan s'avonds gewoon aan de orde. Nou, dan zet ik het gewoon eens even uit. Weer dan. Dus als je dat net te jaren dwang kennen, dan hier ik dit net dwang kennen. Dan moet je beiden helemaal achter staan. En dat is in dat opzicht altijd super jong. Ja, ja. En nog natuurlijk. Ja, ja. Daar ben ik heel blij mee. Ja. Ja, maar ik gun je het van Ik harte. weet ook al dat ik geen mensen ken, Bianca. Goed zo. Dat is zo. Dat is een goed teken, toch? Maar ja, Je hebt het zien en het noteert dat je jezelf denkt. Ja, we moeten nog wat terug zetten. Ja, toch? Ja. Nou, bedankt voor alles. Doe alle Ja, goed met die huishouding. Dankjewel. Hè? Dat komt goed. Ja. Daar gaan we eens best voor aan. Ja, fijn. Ja, Hilke maar. Blijf daaronder. Ja, man. Ja. Nou. Ja, man. Is dat samen z'n vier, hè? Ja. Hey, bedankt, hè? Ja. Wij mochten voor jou bij rijden en die hebben alweer wat oors. En ik zei, jongens, als je hem leren kennen, mij hem leren. En die hebben alweer leuk werk, not zin. En die ben daar gelukkig in. En dat is ik prima. Wat heel verhoor is, de winter op het voorraad. Vroeger brachten we, nou, we hebben wel 500, 600 sek. Daar zit er 25 kilo jeppels in. Die brachten we in de kelder. Dat weer heel gewoon. Sint-Wurg is het 5 kilo, 10 kilo, 20 kilo. Dat is al het maximum. Wat overmaat van Ram Nou? moest ik zaterdag voor de keuring van mijn rijbewijs. Ja, en? Nou wat hè? De vloot je erin. Nee. Hè? Nee. Wat nou? Die man, ik ga nog zo'n vervelende kerel voor. Wat hebben we nou aan de bankfiets? Nou, hij meert dat uit op de zaal in Leeuw. Ja. Nou, als ik je nemen. Ja, dat valt soms niet mee. Nee, want je hebt het opgebouwd in die tijd, hè? En achter elke door zit een verhaal. En je kent de meesten en de meesten kennen mij. En in mooie tijden, maar ik in wat minder mooie tijden. Er zijn natuurlijk droevige dingen. Elk meisje is weer oors. Natuurlijk ga je wel eens een door en denk je van nou, zo kent je het wel weer even. En een week later kom je weer bij dezelfde klant en dan is het weer prachtig, is het weer goed. Ja. Ben je sociaal werker? Nou, dat komt haast wel een beetje op de tweede plek soms. Ja. Oh, druiven hebben we nog even. Winters zijn natuurlijk pittig. Vroeger gingen we dikke winters en dan we hebben dik wel gewoon, dan konden we eigenlijk net zuidelijk, maar deze hier op een auto, dan bevreer alles. Maar dat is een voorvaltje geweest in de snieën. Toen moest ik bij een hele lange rit op naar een boertuin en ik twijfel uit, ik denk zeker het wan of zeker het net wan. Ja, ik denk ja, ik moet er eigenlijk wel heen. Maar het hartklapje man ik wel in de kiel toen ik mooi begon, het begin van de rit, maar ik denk trots zetten.
Maar ik blijf staan in de sneeuw. Ik moet net verder. Ik denk, hoe heeft het gedaan? Hoe kom ik hier bij? Maar Fortma die is rustig en die zei, ja, ik pak de trekker wel even. Maar ik denk, hij kan met hele vaar aan de voorbij scoren. Maar dat voelt hij gelukkig mooi. Hij zet er rustig weer aan en we zijn rustig weer naar de dik te scharrelen. Ik het altijd in de been. Ja, en nou, ja, vraag je de mensen me ook wel, hij voor hobby's en wat is het waan. Ja, dat mag ik zelf nog een beetje invullen, wat vrijwilligerswerk en wat fietsen en wat maar de paak en beppers is op paard. Wat vaker maar de vrouw voort, dus iets cultureels opsnuiven. We hebben een prachtige tijd gehad, maalkoor, zeg je dan. Ik niet alleen nog, maar maalkoor. En ik ga hem al hier missen. Bedankt voor alle je trouw aanwezig wezen. En de leuke gesprekken die we dan hebben en de contacten die we gewoon hebben. En ja, het gaat je al heel goed. Ja, gezond blijven, dat is heel belangrijk. Precies, Ja, dat geldt ook voor jou. Ja, zeker, dankjewel. Ja. En je met tegen dank. Ja.